Limburgs mooiste staat dit jaar weer op het programma van de wielerliefhebber in Limburg. De grote wedstrijd zal dit jaar worden gehouden op zaterdag 30 mei. De start zal zijn tussen 6 en 11 ochtends. Eerst wordt er een gezamenlijk ontbijt gehouden voor de start van de race. In 2012 is Flexpoint Limburgs mooiste uitgegroeid tot een tweedaags evenement met een fietsbeurs, een camping, een entertainmentprogramma, arrangementen voor bedrijven en teams en op vrijdag de FLM Race. Dat is een wedstrijd van plus-minus 150 kilometer voor elite- en belofterenners in het kader van de KNWU Clubkampioenschappen. Daarnaast zijn er op zaterdag 7 verschillende routes voor de racefiets, 3 voor de mountainbike en familietochten voor de gewone fiets en e-bike. Dit jaar belooft het weer een spectaculaire editie te worden van dit wielerevenement. Veel liefhebbers van de sport zullen aanwezig zijn of zelfs meerijden in een van de vele fietstochten die op het programma staan. Naar verwachting zal dit weer een mooie editie zijn waar plezier op nummer 1 staat.